De afstoot werd mogelijk gemaakt door ABS Peter Brouwers en de Midden-Limburgse Biljartbond. Nou, kijkers, fijn dat je weer kijkt naar het biljartprogramma De Afstoot. Vandaag volgt deel 4 en dat gaat weer over een ander spelsoort. We hebben het libre en het kader al toegelicht in 2 uitzendingen. En nu gaat de uitzending over de spelsoort 3 banden. De naam zei het al, minstens 3 bijnraken en allebei de aan te spelen ballen. Dat is de essentie van 3 banden. En dat is best moeilijk. En daar hebben we 2 spelers bereid voor gevonden die dat bij ons in de competitie ook doen. Erik Smits, die bij Vriendenkring speelt, en Cor Dirks bij Roermond Ouvier. Scheidsrechter is weer de onvolprezen Daan Koenen. Voor een nummer verkieken weer. Dat zit Daan wel. Erik mag zeggen, wie begint? Ik begin zo. Hij ligt het dichtste bij de band en dan mag Erik beginnen. En hij heeft de keuze tussen zelf beginnen of de tegenstander laten beginnen. Maar hij wil zelf beginnen. Nou, dan krijgt hij ook de gemerkte bal. Erik begint, ja juist. De puntbal. En nu moet hij proberen om voordat er de derde bal raakt, moet er, in dit geval via de rode proberen, om door 3 been. Deze bal die zal dus het moeilijker zijn. Die keurig opgelost is. Hè? Hij had 3 been. Door de eerste, hier de tweede, door de derde en toen drop. Drop, nummer voor in dit geval de bal geraakt. 1, 2, 3. Klopt. Bij het 3 banden werden dan ook nooit hoge series van 100 of zo gemaakt. Dat is veel te lastig. Want probeer hier maar eens fatsoenlijk 3 been van te krijgen. Heel dun geraakt. En de bedoeling was natuurlijk om hem hier het heugstje zo te laten pakken dat er tegen de rode kwam. Dit is Cor zijn bal, Cor Dirks. En hij probeert nu met zijn bal te raken en dan 3 been te hebben gehad voordat er de rode raakt. En wie wil ze dat doen, Cor? Speel ik van wit, lange band, korte band en lange band. Ja, hij speelt hem dus hier in het heugstje. Dan gaan we banden tellen. En kijken of er het uit. Helaas, 2 banden. Dat zijn er maar 2. Dus is de volgende aan de beurt. Deze bal die probeer ik via rood te spelen. Lange band, korte band, lange band en dan op wit. En probeer ik rood zodanig te raken dat rood oversteekt en dat ik weer een positiebal kan krijgen. Ja, we hebben gezien dat kan dus ook 5 been weren. Hij pakte in plaats van hier de band, pakte er hier nog een extra. Dus in dit geval 4. Dan zijn ze goed. Ik biljart al vanaf mijn 12e jaar competitie al. Dus een klein 36 jaar. En het is gewoon geweldig om te 3 banden. Ik heb vroeger libre heb ik gespeeld. Ik heb kader gespeeld. En op een gegeven moment vond ik het wel goed geweest. En ik wil gewoon 3 banden. En dat bevalt uitstekend. Dit is van Erik. En
daar komt weer een andere manier van spelen, wat ook toegestaan is. Erik? Nou, de bel liggen vrij dicht bij jij. Ik ga proberen om deze losband te spelen. Via lange band, korte band, lange band weer. En dan past het weer ballen. En dan past het weer ballen. Helaas. Helaas, daar kwam de rode ertussen. Hè? Ik hoorde ergens spelen al die jaren eigenlijk met de Limburgse Bond. Al, ik denk 30 jaar. En ik heb altijd liever gespeeld. En ik kreeg nu de uitdaging om 3 banden te gaan spelen. En ik speel dan langs naar kader. Lange band, korte band, kort, lang en dan naar de rode. Dus ook 3 banden weer. Het was wie een shorttijd ik kwam een beetje erop door op de Jamaica-straat. En daar hebben we eigenlijk begonnen met het Belgische stoten. En daar is eigenlijk de competitie ben gaan biljarten. Zeg er maar een schet van. Het is een moeilijke bal om te ingesneden moet worden. Dus wit, lange band, korte band, lange band weer. Een van de moeilijkere stoten. Net een Dat is net mis, kort. Dat was ook helemaal niet makkelijk. Kijk, nu is het goed. Pats. 1, 2, 3 en erop. Dat is al nummer 2 van Erik. Nou, dat waren een mooie, zoals we dat noemen dan, een rondspeelbal. Een bal achter de rode geraakt en toen een hele hoop bijn en dan pas de witte. Corde het Corde ligt vast. gestoten en dat ligt vast. Nu heeft er de keuze om te stoten zonder de rode te raken. Maar uiteindelijk moeten er toch 3 bijn geraakt worden voordat er dan bij de witte uitkomt. En raar wie duist dat. Als het niet lukt, dan zit er tegen de scheidsrechter of met een handgebaar, dat is ook wel duidelijk, zit maar op. En dan komt het anders als wat we tot nu toe in de afleveringen gezien hebben. Dan waren de ballen niet in de beginpositie geplaatst, de rode waal, maar de witte, waar er met aan de beurt is, die komt op de middelste van de 3 puntjes die hieronder liggen en wie ze begonnen zijn te liggen. En van deze bal, die niet tegeneen logen, daar gebeurt niks met. Hij blijft gewoon liggen op de plaats. En nu moet er proberen met die bal weer 3 banden te krijgen. Ah. Dat was ongelukkig. De bal was goed geweest. Als de rode de witte niet weggeklost had. Keurig. Keurig. Het is een uitdagend spel. Figuren, kindje fantasie een beetje laten lopen. Ik vind het gewoon geweldig. Maar perfect. Heel mooi gespeeld. Ja. Voorzien aan het... Ja. bedankt voor Ja, graag gedaan. Ik was al lang blij dat ik ze niet zo hoefde te maken. Goed, voorzien gekomen aan het einde van de uitzending die we hebben in de reeks over 3 banden. Gespeeld hebben Erik Smits en Cor Dirks. Ik dank haar allebei voor de aandacht en ik dank de kijker voor het kijken. De volgende keer kijken we naar de aflevering 5. Die zal gewoon over het wat vuil leak op 3 banden, maar eigenlijk niet zo moeilijk is. Namelijk het bandstoten. Dat hoeven niet per se 3 bijn te worden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende week.
De afstoot werd mogelijk gemaakt door ABS Peter Brouwers en de Midden-Limburgse Biljartbond.